We hadden het huis ervan verkocht. Ja, er waren hier een stuk of 20 weer. En dat koelde hier en toen dachten wij, nou, dat dachten wij ook. We verkepen alles en we gingen hier rennen. Jan en Jikke van der Waal waren nu al 6 jaar permanent op camping Burgermermaar. Ik mag graag vissen aan het water, dus ik vind het niet fijn. Ik voelde me in Leeuwarden op een gegeven moment niet meer zo happy. Niet meer veilig. Niet meer veilig, nee. Ze hadden er flink wat geld in stutsen om het harm thuis te maken. Maar deze winter hadden ze een brief van de gemeente die het sterkste deel kregen. Ze mogen net meer permanent op een camping wonen. Toen ging er wel even wat door me heen natuurlijk, want ja, wij hebben alles verkocht. En verder hebben we geen woning. We dachten, we kunnen hier mooi onze oude dag beleven. Ja, het was stress. Van wat moeten we? We kunnen net en dit horen en hier, dan moet het voort. Binnen nog andere mogelijkheden, verhoort het nog misschien. Ja, dat komt er al hier wel bij. Er zijn er enkele al weg. Er waren een stuk of 11 mensen denk ik, nu misschien nog 5. Dus het wordt wel steeds minder, ja. In gewoon andere Friese gemeenten wordt permanente bewoning gedoogd. En dat steurt de camping-eigenaar. Het is wel heel raar als je twee campings hebt. De een zit in gemeente A, de ander zit in gemeente B. En de ene camping mag het wel en de andere camping mag het niet, terwijl ze vlak naast elkaar zitten. Het is ook een beetje een raar beleid. Eigenlijk moet de minister zeggen, of Den Haag ook zeggen, wel of niet. En hoe dan? Maar niet zo, want dit is een beetje vreemd voor alle mensen. Daar ben ik niet heel tevreden mee, dus ik wil hier nog wel echt oud worden. Ja. Dus je bent nog net zo gauw wij? Nee. We zullen het nog onder ziekje letten. En we hopen dat het dat uithelpt, waans je.